Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. En als u radio zit te luisteren, probeer maar eens te raden naar de stem van deze man. Stel je eens even kort voor. Nou, dan hoeven ze niet lang te raden. Zal ik mijn naam dan maar meteen zeggen, Reinier? Ja, zeg het maar. Dat scheelt een stukje en dat maakt het de mensen ook wel makkelijker. Paul Bauer, al jaren hier als advocaat en landgraaf werkzaam. En daarnaast, dat weet iedereen, heel erg betrokken bij het culturele leven in en buiten Landgraaf. Zoals? Zo heb ik onder andere met Mannenkoor geweest, het Harmonie Sint-Michael. Maar nu zit ik hier als lid van zangvereniging Reconnected in Voerendaal. En we gaan hele mooie dingen doen de komende tijd. En net bij de intro heb je al even kunnen horen dat Paul eigenlijk een muzikaal iemand is, hè Paul? Ja, dat klopt. Wat heb jij in je levensgeschiedenis tot nu toe gedaan? We hebben het daar net al even iets, klein tipje van de sluier over mogen horen. Ja, nou ja, eigenlijk best veel. Ik heb in 1982 ben ik begonnen met het lidmaatschap van het Mannenzangkoor Sint-Jozef in Kalheide. En voorheen was ik ook al actief hier in de Peter St. Pauluskerk bij het Volkszangkoor. Maar bij Schaarsberg. In Schaarsberg, in de Dekenale Kerk. Ja. Nou ja, vervolgens kwam ik bij het Mannenkoor. Duurde het niet lang. Want ja, ik heb één eigenschap. En sommigen vinden dat leuk en anderen vinden het vervelend. Dat is namelijk dat ik mijn mond niet kan houden. En toen kwam het al heel snel dat Paul Rozenbaum als voorzitter aftrad. En toen werd met de vinger naar mij gewezen van volgens mij zou jij dat best heel goed kunnen. Dus dat heb ik ook 16 jaar mogen doen bij het Mannenkoor. Met heel veel plezier. En we hebben heel veel dingen daar gedaan. Nou ja, daarna, maar ik vind wel dat als voorzitter en moet je op een gegeven moment zeggen van nou, ik heb nu alle kunstjes gedaan, ik hou op. Dat heb ik ook na 16 jaar gedaan. De jongeren mogen het overnemen, zeg je dan, hè? Ja, precies. Die kunnen het. In elk geval iemand anders die het gaat doen. Nou, toen ben ik gestopt. Ik ben wel blijven zingen bij het koor. Ik werd toen benoemd tot erevoorzitter. Wat zing jij? Wat is jouw stem? Bariton. Ik ben bariton. Ja. En toen heb ik in 2015... Toen kwam het besluit, eigenlijk in 2014... om per 1 januari 2015 het koor op te heffen. Wat zeg je want, nou? Ja, net zoals vele koren... was toen het moment gekomen dat we te weinig leden hadden. En ik was toen 55. Nou ja, en in 2015. En ik was de jongste. Dus je kunt je voorstellen, ik geloof dat we nog 18 leden hadden. En dat ging echt niet meer. En jij was niet klaar. Je denkt, dit mag niet gebeuren. Nee, nou ja, goed. Toen had ik... ik was ook voorzitter inmiddels van de Harmonie Sint-Michael op het Eikske. Die heb ik toen... Dat heb ik ook 11 jaar gedaan. Dat heb ik ook een tijd lang samen met het lidmaatschap van het Mannenkoor gedaan. En daar heb ik ook hele mooie tijden beleefd. Kunnen opbouwen weer de harmonie van 18 man tot 45 man. Dus dat was heel erg leuk. Ja. En, maar goed, toen, net wat ik zeg, op een gegeven moment moet je zeggen, ik heb de kunstjes gedaan, dus toen ben ik daar ook gestopt. En mijn huidige partner zijn we toen op zoek gegaan naar een vereniging waar we samen konden gaan zingen. En dat is Reconnected geworden in Voerendaal. Oh, leuk. Dus dat was heel erg leuk. En dus dat is uiteraard een gemengd zangkoor dan, toch? Ja, dat is een gemengd koor. Dat lijkt me vrij logisch, ja. Nou ja, goed. En daar zingen we nog steeds met heel veel plezier met z'n tweeën. Maar ook daar, kijk, ik ben niet zo'n lid dat... Ze hebben ook even moeten wennen aan mij. Want ja, ik bemoeide me ook daar natuurlijk met het een en ander. Kan niet anders, hè, Paul? Dat kan niet anders, dat is het... Maar goed, ik probeer altijd een vereniging weer ook nieuwe dingen te laten doen. Te kunnen laten genieten van mijn ervaring die ik toch heb. Want dat mag ik toch wel zeggen. En dan ook wat activiteiten organiseren. En dat is over één van die activiteiten. Daarvoor zit ik hier vanavond. Klein tipje van de sluier. Wat gaat er gebeuren? Nou, dat ga ik je nog even niet vertellen. Zo is het. Ik ga je eerst even iets anders vertellen. Vertel. Wat eigenlijk wel heel erg leuk is. En dat is dat ik ik heb net even genoemd wat ik allemaal heb mogen doen in het verenigingsleven. En op een zeker moment heb ik kennis mogen maken met de familie van Merode. Dat is een adellijke familie, oorspronkelijk uit België. Maar die hebben een kasteel in Riexonsaar. En ze hebben ook een kasteel in Merode, vlakbij Langerweer. En
ja, in de loop der jaren hebben wij toch elkaar goed leren kennen. En bedragen elkaar een heel warm hart toe. En die organiseren elk jaar iets. Wat ik ook nog even niet ga noemen. En aan dat iets, daar gaan we met Reconnected medewerking aan geven. Schloss Merode. Paul, onthul het maar. Wat gaat zangvereniging Reconnect Voerendaal op 16 december doen? Nou, ik zei al voordat het nieuws kwam dat de Schloss Merode iets heel moois doet. En dat ze elk jaar doen is, behalve natuurlijk in de pandemietijd, is een romantische kerstmarkt. Een geweldig mooie kerstmarkt rond het kasteel. En dan ook niet zo'n kerstmarkt met rijbekoegen en worst. Maar een kerstmarkt echt op niveau waar je ook hele mooie dingen kunt kopen. En daar gaan wij met Reconnected naartoe. Mm-hmm. Wij hebben voor de pandemie daar de eerste keer al opgetreden. En dat was een heel groot succes. En ja, nu zijn we er ook weer teruggevraagd om daar te komen. En op 16 december gaan we daar 2 keer zingen. We gaan beginnen om 7 uur. En rond de klok van 7:15 zingen we een tweede keer. En dan brengen we dan ook een programma met een heel mooi en afwisselend kerstrepertoire. Paul, het repertoire wat jullie zingen met Reconnected, wat moet de kijker-luisteraar zich daarbij voorstellen? Nou, een zeer gevarieerd repertoire, ook nu met de kerst. Wij zingen van gospel tot Odo Fröhliche, want zeker als je in Duitsland gaat moet je dat doen. Maar ook Here is a Christmas en Amen. Nou, zeer gevarieerd programma. En daar worden wij ook aan de piano hebben wij een heel kundige begeleiding van Koen Vroeme. Mm-hmm. Dat is de zoon van onze dirigente, Peggy Smeets. En dat is echt een ideaal duo. Moeder en zoon. Ja, en die komen we dan dadelijk op 17 december ook nog tegen. Maar daar gaan we dadelijk het een en ander over vertellen. Tot op de dag van vandaag. Ik vraag dat alle verenigingen. Kunnen jullie nog leden gebruiken? Ja, uiteraard. En wij mogen ons ook, dat geloof je niet, verheugen in nieuwe leden. We hebben onlangs nog 2 nieuwe mannelijke leden erbij gekregen. Dat komt waarschijnlijk ook toch door de uitstraling die we hebben. En ja, het gevarieerde programma. En ook de zaken die wij met het koor ondernemen. We hebben een actieve voorzitter, Ben Jonge, die ook goed aan de kar trekt. Dus wat dat betreft is dat heel erg fijn. Maar uiteraard, nieuwe leden zijn altijd welkom. En vooral mannen. Ja. Hoezo de dames niet? Zijn er genoeg van? Jawel, maar goed, mannen zijn sowieso schaars. En ja, zo voelt het naar mij te kijken. Kijk eens hoe jong je blijft als je gaat zingen. Nou ja, daar wilde ik even met je over hebben. Want je hoort vaker dat mannen die in een zangvereniging zitten, of in een zangkoor, noem het maar zoals je wil, dat die in meerdere koren zitten. Hè? Ja, maar zingen is ook een geweldige hobby. En zingen verbindt letterlijk. Ik kan je daar een heel mooi voorbeeld van noemen. Ja, noem dat voorbeeld. Nou, mijn dierbare wederhelft en ik hebben ons vorig jaar aangemeld. Toen was er de Limburgse versie van The Passion in Nieuwstad. Oh ja. En daar is bij dat passiekoor zijn we ook mee gaan zingen. Uit alle windstreken kwamen daar zangers. Aan het einde, want na de uitvoering op 2 juli... was het 1 groot koor, 1 grote vriendenclub. En ze gaan het nu volgend jaar even uit mijn hoofd, volgens mij 10 en 11 juli... nog een keer in Zafelen doen. Mm-hmm. En dan, je merkt ook, iedereen doet weer mee. Het is zingen verbindt, zingen maakt vrienden. Ja, wou ik net zeggen, heb je daar vrienden aan overgehouden? Ja, zeker. Uit die tijd? Zeker. Dat is, kijk. Ook nu weer. Ik bedoel, ook nu we zingen nu 4 jaar bij Reconnected. En we mogen ons gelukkig prijzen met een heel aantal nieuwe vrienden. Ja. Kijk, en voor het geval dat jij kan zingen en er ook serieus aan denkt, hoe kunnen ze in contact komen met Reconnected, Paul? Nou, via de website natuurlijk. Mensen uit het Landgraafse, die weten mij ongetwijfeld ook wel te vinden. Dat zal ook het probleem niet zijn. Dus google even en je bent zo op de site van Reconnected en meld je aan. Ja, en ik kan het niet vaak genoeg zeggen. Je moet een keer de deur uit om het verstand even op nul te kunnen zetten en te ontspannen. En elke vorm van hobby is natuurlijk
Ontspannen. Nou, en bovendien, als je na zo'n repetitie... Ik kan kapot naar de repetitie gaan. Als ik van de repetitie kom, dat geeft zoveel adrenaline. Dan leef je weer. Goh, dus je gaat half dood erheen? Ik ga er half dood heen. en ik kom helemaal uitgerust terug. Oké. Nou, dat moet al zeker een stimulans zijn... voor mensen die de dagelijkse sleur even bye-bye willen zeggen. Nou, dan hebben we nog iets, René. Heb ik nog iets voor je in petto van Reconnected. Reconnected die geeft op 17 december in de Theresia-kerk... zoals wij met elkaar hadden afgesproken. Ja, dat is in het kader in Ransdal. Ja, in het kader van de Teriyaki, hè, de Theresia-kerk in Ransdal. Ja. Nou, maar goed, voordat de mensen gaan bellen, Theresia-kerk natuurlijk. Een heel mooi concert samen met Popcore, Fortune en vocalgroep Magan uit Mechelen. En kom er vooral naartoe. De entree is vrije gave. En ik wil ook nog even attenderen op een landgraafskoor, namelijk Musica Vincit, die op 11 december aanstaande om 5 uur in het een prachtige mooie cultuurhuis hier een heel mooi concert geven. Samen met het cultuurhuis waar? Het cultuurhuis waar? Het cultuurhuis hier in Landgraaf. Ja, nee, duidelijk. Had ik dat niet vermeld? Nee, je zei niet. Het cultuurhuis. Ja, cultuurhuis hier. Wij zitten in Landgraaf. Ja, dus dat is waar. Ja. 11 Ja. december, 5 uur, Musica Vincit in het cultuurhuis hier in Landgraaf. Ja, Paul, dan... Renier, dankjewel dat ik hier mocht zijn. Rest mij jou fijne feestdagen te wensen. En Hetzelfde. goed een rotje insnooien. Veel succes. De 16e, de 17e, de 11e. En ik zou zeggen, adieu wa. Adieu, René. Adieu wa.